Nou, goeie. Hoi. Hi. Waar ben je aan het doen? Ja, racefietsen. Oh, Ja. en je bent even op Dag. pauze nou. Ja, we wel hopen eigenlijk dat we weer gewoon koffie drinken, maar het is pas 4 uur hier. Oh, Dus en nou? dan moeten we maar verder fietsen. Ja. Ja. Ben je hem al even onderwijs? Of, We hebben nu 20 kilometer home. En ja, toch nemen we koffie onderwijs en dan weer verder. Dit doe je hem wel vaker? Ja, op zich, zo nou en dan. Af en toe. Ja, En wat zou is dat? vaker moeten. Ja? Ja, eigenlijk wel. Waarom dan? Nou, het is wel lekker eigenlijk, maar we doen het niet zo vaak. Nou, je stikt net heel vaak is ook mooi waar natuurlijk. hè? Nee, klopt, dat is waar. Nee. Maar dan fiets je hem net. Als het, Nou, nee. Nee, we hebben mooi waar We fietsen. zijn niet echt fietsers hoor. Nee hè? Nee. Gewoon even voor de show. Ja. Ja, eigenlijk wel ja. Oh? Maar en ben je via de wol sportief dan? Jawel. Ja, op zich. Ja. Op zich. Op zich. En wat doe je hem via in het leven dan? Ja, we zijn bij de oudstudeerd. We hebben weer collega's, dus nu wennen we samen. En ja, een beetje werkje. Ja, wat doe je hem voor werk? Een werkje bij de gehandicaptenzorg. Oké. En je wie je doet vrij? Ja, nou, onregelmatig gewerkt hier, hè? Dus dan ben je op eerst op het dienstje vrij. Lekker. Ja. En is het mooi werkje in de zorg? Zeker. Ja, heel leuk. Maar en je werkt samen? Ja. En is het een beetje aardig? Ja, heel aardig hoor. Nou, we zien elkaar ook nooit, dus op zich hebben we geen Nee. last van elkaar. Nee? Nee. Ik denk als we elkaar 1 keer in de week zien, dan is het veel. Oh, oké. Dus ja, geen last van elkaar. Nee. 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 Nou, dat is dan mooi. Ja, zeker. Ja. Ja. Maar en je ben je hier in de buurt? Snits. Oh, oké. En we zijn hem nog in en dan Joert? Nou, we gaan straks of het strand op of even ergens lunchen. Zoiets. Luxe. Beetje, ja, nog even van het wagen genieten. Nou, ik zoek is nog een hele fijne dag maar- aan. Ja, dankjewel. Hoi.